Pikvis van de dag gemaakt door Marius van de Woestijnen. Een tof kunstwerk, fucking origineel. Doe zeker een duimpje omhoog, dames en heren. Tot de volgende Pikvis van de dag, let's go. Yo YouTube, Acer hier met vandaag een nieuwe video op mijn kanaal. Vandaag is het weer een video. Ik krijg meer en meer de vraag, waar woon jij? Eigenlijk woon ik in een groot kasteel aan het strand van Zuid-Frankrijk. Gewoon in Blankenbergen, aan de zee. Pretty, pretty Blankenbergen. En ik dacht eigenlijk al die video's van YouTubers met veel subs die dan tonen hoe cool dat hun kamer is. Of cooler hoe cool dat hun huis is. Ik heb dat ook al gedaan. Dat is altijd dezelfde shit. Ook al is elke kamer anders. Ook al is elk huis anders. Het is altijd dezelfde shit. Daarom ga ik vandaag een city tour doen. Op mijn manier natuurlijk. Want ik haat Blankenbergen. Er is hier niks. Let's go. Blankenbergen, Blankenbergen, onverstoven stad. Het is echt veel moeilijker dan dat ik had gedacht om interessante dingen te vinden in deze stad. Fuck me. Blankenbergen, Blankenbergen, parel aan de kust. Ik woon al heel mijn leven in Blankenbergen en ik ben hier op een plek waar ik nog nooit ben geweest. Het is een verlaten huis. En eigenlijk ben ik niet eens aan het lachen, het is echt gewoon verlaten. Zoals ik zei, ik ben echt niet aan het lachen. Het is echt gewoon verlaten. Verlaten as fuck. Ik hoop dat het verlaten is. Anders is het toch wel belachelijk dat ik dit toon. What the hell. Thanks inwoners van het huis om de deur open te laten. Altijd cool. Als dit huis niet verlaten is, dan ben ik echt de lul. Want ik sta hier echt gewoon in mensen in tuin. Ik bedoel, what the fuck. Dus welkom in Blankenbergen, waar er veel verlaten huizen zijn. En waar er roestige zagen op de grond liggen. Yay! Leuke tuin. Deze stoel is gratis mee te nemen. Is deze deur open? Jammer. Nee. Het zijn dus echt toffe dingen die je kan bezoeken in Blankenbergen. Verlaten huizen. Super cool. Kijk, ik wil zeker niet overkomen als Blankenbergen is de kutste stad ooit. Maar er is hier gewoon niks. Als je hier komt als toerist, snap je niet wat de fuck je hier kan doen. Buiten het strand, de dijk, wat eigenlijk twee keer hetzelfde is. En een halve winkelstraat. En de brakste kermis ooit. Wat eigenlijk ook allemaal gewoon bij elkaar is. Is er hier niks. Dan ook echt niks. Ik bedoel, elke stad heeft toch wel een parkje. Zo echt een bekend park of zo. Check dit. Dit is ons park. En ik noemde het hondenpoeppark omdat het hier vol ligt met honden drollen. Amazing! Blankenbergen, Blankenbergen, onverstoven stad. Kijk, er is weer zo één van die coole parkjes. Hou echt van Blankenbergen. Geweldige stad. Wow, yes, leuk te zien. What the fuck? Er is hier altijd wind. Altijd. Zelfs als het warm is, is er hier wind. Het is hier fucking koud. En de zee hier is groen. Hoe kan je dat vertrouwen? Het water is fucking groen. Ah. Blankenbergen, Blankenbergen, parel aan de kust. En als jullie nu nog altijd niet genoeg coole dingen gezien zouden hebben, wat ik betwijfel. Heb je hier nog de coolste straat van heel Blankenbergen? En drie keer raden wie hier woont. Inderdaad, Unagi. Ik woon hier al heel mijn leven. Welkom in mijn straat. Mooiste huis van de straat. Kijk die kamer daar, mooiste kamer van de straat. I love this house. Altijd excited om de brievenbus open te doen, zit er iets in? Nee. Er zit nooit iets nuttig in. Fucking. Kak. Kijk, begrijp me niet verkeerd. Ik ben heel blij dat ik in Blankenbergen ben opgegroeid. En niet in een of andere grote stad. Want dan zou ik echt de fuckedste, typischste puber ooit zijn. En ik ben blij dat ik hier ben opgegroeid in een kleine stad. Local people! Waar ik een hele goede vriendengroep heb. En waar ik ook gewoon ben kunnen opgroeien als normaal kind. Die YouTube doet. Niet echt normaal, but okay. Er is misschien niet zoveel in Blankenbergen. Maar als het mooi weer is. Als het mooi weer is, maar dan echt gewoon mooie zon. Dan is het wel een geweldige stad. En dan is er ineens wel superveel te doen. Maar als het weer is zoals vandaag. Of als er gewoon geen zon is of regen of al de rest, dan is dit de kutste, taaiste, minst nuttige stad ooit. Dus de eindconclusie, Blankenbergen is kut, behalve als het mooi weer is, dan is het chill. Dus dames en heren, vond je deze video een leuk, smash je zeker een duimpje omhoog op deze video. Ik ben Acer en ik zal zeggen, tot de volgende keer. Hallo.